English speakers, turn on your subtitles. 皆さんこんにちは。私、晩年フェブルシンリと申します。21歳でオランダ人とキラソージのハーフです。4年間日本語を勉強しておりまして、今年の5月から京都でインターンシップする予定です。少し緊張していますが、とても楽しみにしております。Oké, ik kan Japans. Verrassing. Bijna iedereen om me heen die het niet studeert, die wil heel graag dat ik het een keer spreek, dus bij deze heb je een voorbeeld. En ik ben van plan overal ondertiteling onder te zetten en zo, dus als je dat wil zien, als je het met de vertaling erbij wil, ga terug en zet het aan. Ik ga eindelijk naar Japan. Na zeg maar een jaar van dingen regelen. En 2 maanden geleden was ik naar school en toen zei een van de derdejaars van... Maar hoe kom je aan een stage in Japan? En ik had zoiets van... Heb je even? Het vinden van een bedrijf is al best wel lastig, maar om ook nog een visum te krijgen, dat is weer een heel ander verhaal. Toen ik me bedacht dat ik dit wilde doen, dat ik echt weer naar Japan wilde voor de stage, toen zat ik in het 3e jaar. Ik was in Kyoto op vakantie met een paar andere vriendinnen. Want ik woonde toen in Nagoya. Ik zat bij Nansan op school. Er was gewoon een moment dat ik dacht... Dit is wat ik wil met mijn leven. Alleen ik wilde bij een hotel werken. Of in het toerisme. En ik wist niet zeker welke eisen er werden gesteld aan de hele stage en zo. Dus dat was even een probleem. En ik had eigenlijk contacten kunnen leggen, maar dat heb ik toen dus niet zoveel gedaan, wat wel jammer was. Toen ik terugkwam uit Japan heb ik met een leraar gesproken over wat ik kon doen om iets te vinden, maar die is kort daarna gestopt. En toen werd het een beetje een chaotische tijd voor iedereen. Ik was naar een andere leraar geweest daarna en die zei van ga vooral zoeken, want je hebt niet zoveel tijd. Dus toen ben ik zelf mails gaan sturen, maar ik kreeg niet zoveel antwoord, omdat ik had geen contacten. Ik heb gewoon naar hotels die me leuk leken mails verstuurd uiteindelijk. En... ja, dan kennen ze niet, dus dan krijg je niet zo snel een antwoord. Ik heb op een gegeven moment een tip gehad van een vriendin die bij mij woont, die dezelfde studie doet. Die zei, waarom bel je niet gewoon een van de gastsprekers die bij ons op school komen? Want die hebben ook met Japan te maken, die hebben vast ook connecties en zo. Dus toen heb ik iemand gebeld die een reisbureau heeft. En ik zat er wel bij van, ik ga nou naar het werken. Ik word een volwassene. Maar toen ik daar helemaal overheen was... en ik had gebeld en ik zei van ik wil eigenlijk bij een hotel werken. Zei ze, oh ja, dan kan ik je wel helpen. En toen heeft ze me een hele lijst gestuurd met allemaal adressen waar ik terecht kon. En uiteindelijk heb ik een mail gestuurd naar de Japanese In Group. En dat is een organisatie waar heel veel hotels in Japan zich bij hebben aangesloten. En toen kreeg ik een antwoord van een klein hotelletje. En die zei, ja, wij willen je wel hebben. Alleen we zijn misschien een beetje klein om te bieden wat jouw school moet hebben. En mijn school zei ook van, nou, je kunt beter wel een redelijk grote organisatie hebben. Want anders dan ga je gewoon bij de receptie staan. Dat is niet de bedoeling. Je moet wel een hbo-stage hebben. Dus dat werd het hem niet. Een paar dagen later kreeg ik een mail waarin stond dat ze me hadden voorgesteld aan een van hun contacten. Dus ze hadden hun mailadres erin gezet. Ze zeiden van stuur ze vooral een berichtje. En ik dacht van oké, we gaan dit gewoon doen. Klinkt interessant. En dat is waar ik nu terecht ben gekomen. Het is een adviesbedrijf voor hotels in de omgeving in Kyoto die buitenlanders willen aantrekken. En ik heb dus een mail gestuurd van hallo, ik ben die en die, ik ben een leuk persoon en ik wil een stage. En toen hebben ze gereageerd, zeiden ja, we hebben inderdaad over jou gehoord van diegene. Dus ja, we willen best wel proberen wat we ervan kunnen maken. Toen heb ik uiteindelijk een Skype gesprek met ze gehad, want ik kon natuurlijk niet naar Japan komen om te solliciteren. En dat was best wel raar, want ik zat om 6 uur 's ochtends met mijn haar vast en mijn Japanse pak aan voor de laptop. En ja, toen hebben we het zo gedaan en dat klikte wel heel erg goed. En dat is het moment waarop ik dacht, dit zou best eens wat kunnen worden. De leraren waren het er ook mee eens. Die zeiden, dit is een goed bedrijf. Ga verder met je zoektocht. Ga je papieren regelen. Dus dat heb ik toen gedaan. Maar het papieren regelen, dat duurt dus ook heel lang. Want je moet je visumaanvraagformulier moet je per post versturen. Who knows why. Wat zat daarin? Mijn aanvraag voor Certificate of Legibility, kopieën, paspoort, een studentenkaart, lijst van het curriculum, aanbevelingsbrief van de leraren. Moest allemaal daarin, moest verstuurd worden en zij moesten het in Japan aanvragen. En ik had gehoord van verschillende mensen dat het aanvragen ervan, dat toch wel een maand tot 7 maanden kan duren. Maar ik kreeg vorige week ineens een mail van, hey, we hebben het
aangevraagd en het zou over 5 dagen in Nederland moeten zijn. Dus ik had echt zoiets van... Wat? Dit is awesome! Wat moet ik doen? Want ik moest natuurlijk nog mijn hele leven regelen. Maar ik heb toch maar mijn ticket zo snel mogelijk geboekt. Dus ik heb nu 10 dagen om alles te regelen wat ik nog in Nederland moet regelen. En mijn visum op te halen. Dus wat ik van plan ben is... Deze week ga ik mijn hele kamer leegmaken. En geloof me, het is 7 vierkante meter. Maar het wordt spannend. Ik ga de andere zaken regelen die ik moet regelen. Zoals Osiris, registratie en mijn verzekeringen, dat soort dingen. En inpakken natuurlijk. Dat wordt ook spannend, want ik heb geen koffer. Ik heb alleen maar een rolkoffertje. En daar ga ik al mijn spullen in stoppen voor heel Japan. Ik ga daar ook shoppen. Dat is eigenlijk de bedoeling. Dus ik ga met de rolkoffertje heen en ik kom met de koffer terug. Dat is mijn plan. YOLO. Ik ben van plan om in de tijd dat ik er ben ongeveer 1 keer per week een filmpje te uploaden. Maar ik ben zelf ook heel benieuwd hoe dit allemaal... of dit gaat werken. Het gaat werken. Het kan niet anders. Anders ga ik gewoon weg. Maakt me niet uit. Maar dat komt op neer. Dus wens me heel veel succes met alle voorbereidingen die er nog aan zitten te komen. En tot de volgende keer. Doei!